Hallo allemaal, dit is de look die we vandaag gaan doen. Een natuurlijke ooglook met bruine kleuren, bruine tinten. En een mooie natuurlijke blush. En dan kun je eventueel een iets verdere lipstick gebruiken. Blijf kijken. We beginnen vandaag eerst met de primer op doen. Ik gebruik de Gosh Eye Base oogschaduwprimer. Gewoon over het hele lid heen. Oké, we gaan vandaag werken met dit paletje. Dit is van Prinsessa. En er zitten allemaal mooie natuurlijke kleurtjes in. Allemaal basic kleurtjes. En ik pak gewoon een grote kwast. En we beginnen bij deze kleur. Deze breng ik aan gewoon over je hele ooglid. Nu dit gedaan hebt, dan pak je die kleur eronder. Dat is een donkere bruine met iets van glitter zit erin. Ik weet niet of dat duidelijk zichtbaar is. Maar er zit iets van paarsachtige glitters in. Gewoon met dezelfde borstel. En dan zet je die in de hoek aan. Dus je maakt hier een hoekje van. En dan pak je het puntje van het kwastje en dan doe je de donkere kleur en breng je daarmee aan. Oh, kijk hem. En die breng je aan recht hieronder bij de onderste wimperrand. Ik gebruik dus mijn Clinique High Impact mascara. En dan is het de truc om een spiegel te pakken en naar beneden te kijken en dan je wimpers omhoog te duwen, zodat je geen wimperkrultang nodig hebt. Dus je duwt je wimpers zo omhoog. Dan pak ik nog even een lipbalm. Ik gebruik de Carmex om even mijn lippen nog te hydrateren voor zometeen voor de lipstick. Dat was ik al nog vergeten te doen. Nou, we met de wimpers klaar zijn en we hebben een lipbalm opgedaan, dan was ik alweer de highlight vergeten. Gewoon van hetzelfde paletje. Dan de witte kleur hier. Deze breng je gewoon aan onder je wenkbrauw. Zo. En nou voor de blush heb ik een grote blush palet. En ik gebruik deze kleur. Die is nou ook al vaak gebruikt. Deze staat nou heel mooi bij mijn gebruinde huid. Dus je pakt gewoon je engeld borstje. Je duipt hem erin. Je wilt dus gewoon voor een hele natuurlijke blush gaan. Die goed bij je huidkleur staat. Niet al te opvallend. Zo. Je kunt je lippen heel natuurlijk houden door een koraalkleurige lipstick of lipgloss te gebruiken of een peachy kleur. Ik gebruik een NYX lipstick in Tea Rose. Ik ga er iets meer kleur aan brengen. En als je dat natuurlijk iets heftiger wil maken, dan kun je ook gewoon voor een rode gloed gaan ofzo.
Deze lipstick smeert echt heel erg lekker uit. Zo. En eroverheen ga ik met een NYX glossje. Dit is een Brush On Gloss in de kleur Lilac Field. En die brengt de kleur ietsjes naar beneden. Deze heeft echt een hele erge bubblegum smaak. Dus is best lekker. Maar je moet er wel van houden. En dat is de look voor vandaag. Een hele natuurlijke look, natuurlijke ogen. En dan kun je het net door de lipstick net iets feller maken. Net iets meer een tint geven. Dus ik hoop dat jullie het leuk vonden. Doeg!